Hij doet voor de 13e keer het Sligro Oldtimer evenement. Hoe kom je 350 deelnemende voertuigen hebben we gehad. Oké. En aan auto's, motors, stationaire motors, trekkers en bromfietsen. Ja. En hoe kom je zelf bij de oldtimer dan? Wij hebben zelf een aanvat van jongetje 30, die hebben we gekocht in jongetje 84. Zelf op maken zeg maar en daar rieden we nog steeds mee. Ja. Ja. Jou met je man? Ja, met mijn man. Ik riep zelf net achter het stuur, hè? Nee? Nee, dat was ik eigenlijk net, want je moet tussenschakelen, hè? Oh. Dus, Ja? je moet klutsen, zeggen ze dan. Oh. Maar ja... Jo zit er wat voor de mooi bij. Ik zit er meestal jong, ja. Ja. Nou, kijk eens. Wie hebben we daar? De Boomslas. Oh, wat een goeie. Nou, Dat is wel. Nou, hoe is het met hem? Goed? Nou, helemaal weer blierd zeker. Ja, hartstikke blij. Evenementen ben we begonnen. Ja. Oh, je ziet alleen nog maar die, Ja, ze hebben trekkers en stationaire motoren daar, voorkant. maar die prutteldingetjes. Ja. Prutteldingetjes. Dan hebben we nu saté erin liggen. Lekker warm. Saté? Ja. Rookwas hebben we krijgen gewoon, dus we ben ik krijgen let. Nee. Die had een rijbewijs, maar ze woe eigenlijk net niet in haar. Want we hier de eerste auto die we hier, dat was een Austin 7. En toen kregen we verkering. En ik zei, jongen, doe ik wel even rijden. Nou, hier achterom, zo, Wijkendal. En toen kwamen we op een heuveltje en toen rolden we wat achteruit. Toen Riet zei, Zit een auto achter. zit een auto achter. Ik woon meer, ik woon meer. Nou, de bocht om, eruit, ik woon weer alweer. Nou, toen is het aan de andere kant kijken, maar ik zei jou die al op. Nee, die hebben er ook een rijbewijs. Nou, toen had het rijbewijs ook erin. En je hebt nog steeds verkering, zeg maar. Ja, we gaan nog steeds verkeerd. we gaan nog steeds Ja. verkeerd. Het is nog steeds lief, dat Ja. beter gezegd. Ja, hè? Ja. We hebben dus een reed trekkers, maar de Ferguson is mee. Wat is er nou zo mooi aan? Ja, alles. Ja? Ja. Ja. Ja, de vrouw is mooier, maar... Ja, dat wel. Ja. oké. Dan krijg ik klachten vanzelf. Dus, Je bent een keer mijn collega? ja, mijn heid. Oh, dat is hij? Ja, dat is mijn heid. Die dat zit. Ja, die In man. dezelfde jas? Ja, nou ja, dat houden we toevallig samen, maar... Ja, de baard. Jij dat de baas? Ja, dat is de baard. Jo net meer? Nee, ik ben een woordbeen. Ja, je hebt meer te zeggen. Oh. Ja, Ja? ja. Maar je doet het goed, ja? Jawel, hè? Ja, je bent een goede monteur en dat is een goed ding. Ja, zeker. Ja. Altijd handig. Ja, dat is altijd handig als je de zaak wat stuk gaat. Ik kan het mooi met je beiden kennen bij meidje. Ja. Nou, hier sleutel worden en ik met zeehoed, man. Ja. Hoe gaat het? Best. Ja, komt het goed? Ja, komt goed. Ja. Hij zit best. Ik hoop het wel. Deze is van mijn paken. Oh. En hoe sletter ik in? Jawel. Ja? En waarom dan? Ik vind het wel leuk om hier op te zitten. Daar heeft hij er ook nog een. En hij heeft nog een hele garage vol. En wat doet Paker er dan mee? Hij kijkt er heel vaak naar. Hier staat mijn broer. Nou, Ja, ken hem beter, hè? ziet er mooi uit, ja. Ja, Dat is jouw grote hobby. een hele grote hobby eigenlijk. Ja? Ja. Jouwt het jou het gevoel dat je nog jong bent, of wat is het? Ja, eerlijk weer. Ja, hè? Ja, ik moet zeggen, ik zit alle dagen ben ik aan het werk in de branche als hobby. Ja. Ik sleutel die alle dagen nog. Niet daar even bij, hè?
Is Auke nou een goede kok? Nou, de allemaal zeg maar, dat was leuk wel. Dus, Jo, ja, ik ben lekker warm. Ja. Ja, ja.